Info 10, een informatief programma over actuele onderwerpen en evenementen. Info 10. Goedemiddag, welkom erbij. The biggest part of our life is expression. For that you need words. Er zijn woorden vanaf het ontstaan der wereld. Woorden vanaf het begin tot nu toe. Wat doen we ermee? Stichting Platform Suriname doet er heel veel mee. Word art is our core. In de studio heb ik vandaag de gast, oprichter Sulile Blinker en een van de stoomvoeters van Surinaamse woordkunst, Genty. Welkom. Dankjewel. Dank je. Wortu de Abra, woorden die oversteken letterlijk vertaald. En zoals Sulile dat heel mooi zegt in haar TikTok-filmpje, woorden van het verleden die doorklinken in het heden met besef. Juist. Sulile, waarom leg je dat zo uit? Kijk, als je naar woorden kijkt, we praten veel hè, vooral in dit land. Maar als je woorden gebruikt, dan is het heel belangrijk om ook na te gaan wat voor woorden je gebruikt, bij wie, in welke conversaties, welke discussies. En het belangrijkste is de bezieling van het woord. Dus de intentie ervan. Want u loopt sweet kori naar een woord toe. Maar tak naar een woord toe. Dat woord toe kan doen, asan, dat amus doen. Precies, je zegt het heel mooi. Fusaba dipi fun srefi, umuspusa fin fini fa denki nanga adufu srefi. Juist. En Puwema na adressie. In aanloop naar de viering van 50 jaar revidentie presenteert Stichting Platform Support Suriname het project Wortu de Abra. Deze benaming van dit project komt van de eerste gedichtenbundel samengesteld door Srinivasi. Het was de eerste bloemlezing van Surinaamse dichters. Juist. Hoe staat het er nu mee? Zijn er sindsdien nog bloemlezingen geweest? Nee. Ik dacht het niet. Nee. En nu willen jullie op een heel andere manier hier vorm aan geven. Juist. Op welke wijze gaan jullie dit aanpakken met dit project? Oké, ten eerste dank voor wat ze nagelaten hebben. Het is een bloemlezing van 1957 en die heet Wortu die Etan Abra. En ik ben eigenlijk 2 jaar bezig met het duiken in wat er al is. Want ik noem mezelf woordkunstenaar in deze tijd, maar heb ik onderzoek gedaan naar wat er al is. Want ik sta op die schouders. Toen dacht ik van, maar ik ben nu spoken word artiest. Er is een dichterscollectief, Kokolampu. Wat doen we nu in deze tijd? Want als je aan menig in Suriname vraagt van, ken je gedichten? Heel veel kennen ze niet. Ze zeggen dan wangbong, terwijl het ook wang heet. En je kan ze niet kwalijk nemen. Weet je waarom? Ze horen het niet. Precies. En spoken word is van de sound. Dus waarom niet de verantwoordelijkheid te leggen bij eigenlijk de woord moes abra. Dus we hebben tang weggehaald, want ik had ook zoiets van tang heeft misschien te maken ook met onze gedragingen. Hoe loopt tang zo? We zeggen ook vaak, ja maar na zo'n tang. Ja, oma heeft het al gedaan. In Suriname doe het zo, maakt niet uit. Dus toen dacht ik, waarom niet woord de abra? En dan bezielen in het nu. En dan hoe? Gewoon met video's die we gaan opnemen. En dan bezielen we de werken van die dichters en helemaal niets eraan veranderen, want dat gaat gewoon niet, maar dan de bezieling van het woord. En zodoende wil ik eigenlijk cadeau geven aan alle Surinamers, zodat je een bibliotheek hebt in je hoofd. Als je ergens gaat, bijvoorbeeld naar een begrafenis of naar een huwelijk, dan ken je bijvoorbeeld een Johanna Schouten gedicht, Doemang. Of je kent een Trifoso, een Troepoema. Dus dat is eigenlijk de set-off of the project. En dan gaan we naar het nu. Want dat is het ding. Kijk naar onze wereld ook, want ik wil niet zeggen Suriname. We blijven bij wetten. Als je kijkt naar onze wetten, sommige wetten zijn van 80 jaar geleden. Ja. Zo leuk en aardig dat je nu Pikin Boy Kraji hebt gedaan van Slory. Maar wat ga jij nu schrijven in deze tijd voor onze 50 jaar revidentie? En dat is de tweede fase van het project, waarbij we met elkaar komen en nieuwe teksten produceren. En dat wordt één geheel gedicht. Een belangrijk aspect in dit geheel, want voor woorden die oversteken en je gaat steeds terug naar toen, zijn de stomfutus. Juist. Het feit dat wij, wat wij nu hebben, zoals je dat mooi zegt, ik sta op hun schouders, is dat wij gedragen zijn door wat er al is, wat is achtergelaten. Een van de stomfutus is Genty, die we hier nu te gast hebben. Hoe ziet uw bijdrage aan het project eruit? Kom takes ranan fasi. Sana adusa you odu. Taki was je woord. Je was potgeest woord. Iedereen kan praten. Praten is geluid. Maar geluid zonder geest
vind je ook op Hori Mikrasibi. Je moet de geest erin plaatsen. Je moet je woord toe tegen dat je weet waar je plaatst. Je moet je verdiepen in je eigen geest en die geeft het door aan die andere geesten om je heen. Want we zijn behalve lichaam ook geest eigenlijk. En dit is een briefing tussen geest en geest. En brug zijn de woorden die er al geweest zijn en de begeesterde woorden, want er zijn meer woorden geweest, maar die zijn gestorven. Maar woorden met geest blijven doorgaan. U haalt het net aan, er zijn woorden die zijn gestorven, maar u heeft een aantal van die stomfoetes meegemaakt. Hoe was het om een van degenen te zijn van toen die de basis hebben gelegd voor wij die daarna zijn gekomen? Hoe heeft u dat proces ervaren? Want nu kunt u terugblikken. Ja, ik had steun van mensen als Dobroek ken ik persoonlijk eigenlijk, Mangintekawaka persoonlijk. En ik zag hem ook als hij in Amsterdam verscheen bij zijn vriend. Eigenlijk was ik met schilderen begonnen. Ik ben schilder eigenlijk, maar Dobroek kwam daar en vanaf die tijd begon ik ook te schrijven. Het heeft mij zo diep geraakt dat ik steeds dieper in mezelf ging gerapen. Ik heb er dingen uitgekregen waarvan ik verbaasd raakte van mezelf. En dat heeft mij gestimuleerd om verder te graven. En het is een mooie grafpartij geweest. Ik blijf nog steeds graven in mezelf en ik vind nog steeds nieuwe dingen en nieuwe tijd. Dus het is niet zo moeilijk voor mij om me aan te passen aan de tijd, want je moet jezelf zijn. Dat is heel belangrijk. Ja. En u bent ook betrokken bij dit project. Woorden die oversteken. Het overdragen is ook geen probleem voor u, toch? Nee, een overdracht moet geen probleem zijn. Nee. Nee. Het project is in juli gestart en het loopt ten einde in november. Voor de initiatiefnemers is niet het eindresultaat de grote focus, maar het creatieve proces. Waarom is dit zo belangrijk, Sulile? Kijk, ik kom uit een pedagogisch gezin. En met de papliep is ingegoten. Als je iets zegt, moet je bronvermelding hebben. Je moet je onderzoek hebben gedaan. Want oelop long. En het gaat eigenlijk om die scholing. Je moet je tijd nemen, je geest je tijd geven ook om in dat ding te komen. Dus hoe het is ingevuld is, om de 2 weken hebben we sessies. Er was een sessie laatst van Celestine Raalte. Want je hebt net Ginty gehoord. Want ik heb het niet alleen over de dode dichters, maar de dichters ook die de nog leven. Want die zijn de brug naar ons toe. Dus ik ben heel dankbaar dat zij ook hebben gezegd van ja, zullen laten we dit doen. En Celestine zei bijvoorbeeld gewoon in haar backyard zaten we daar. We hadden een meditatiesessie en we hebben heel mooi geschreven, met elkaar gesproken. En niet alleen over het werk, maar hoe we met elkaar omgaan als creatievelingen. Daarnaast hebben we samengewerkt met Kinky.nl, Hermine Haman. Die heeft ons een sessie gegeven over Sranan Tongo. Weet je, hoe je dat schrijft, waar het vandaan komt, analyse van de poëma zelf. Bij Ginty hebben we een word jam session gehad. Het gaat om hoe je met woorden kan jammen met elkaar. Weet je, elkaar voeden, elkaar inspireren. Dus je hoort het al. Dat traject is heel belangrijk voor het eindresultaat. En als het voortraject er niet is, ja, dan krijg je weer zo'n vraag, zo'n snel ding. Weet je, weer zo'n ad hoc ding. En ik vind dat als je iets nu schrijft, dan moet je het echt met besef doen. Want Sulile over 50 jaar, ga naar Sulile's werk kijken 50 jaar geleden. En ik ben dankbaar met de parels die Srinivasa heeft achtergelaten, die Trifos heeft achtergelaten, die Dobro heeft achtergelaten, die Johanna heeft achtergelaten. En ik voel de verantwoordelijkheid om dat ook goed te doen. Dus vandaar, goed onderzoek doen en in het onderzoek ook veel leren over jezelf. De volgorde is alvast de sessies die nu plaatsvinden. Het schrijverskamp van 10 tot 12 oktober. En dan is er de lancering van de video's die binnen dit project worden gemaakt. Enkele weken voor Srividentie. Ja. En het sluitstuk is dan Srividentie Poema Niti. Het project wordt ondersteund door het Cultuurfonds en de Taalunie. Heb ik alles genoemd? Juist. Ik ben echt dankbaar voor organisaties als Cultuurfonds, Taalunie. Want zij zijn de ondersteuning die nodig zijn om het idee, het verhaal te uiten. En ik pleit ervoor dat we in dit land fondsen gaan creëren. Om ook gewoon dat ik vanuit mijn eigen Sranamangs die ondersteuning kan krijgen. En niet alleen naar de regering, maar ook de privé, gewoon privé mensen, privébedrijven. Ook pleit ik ervoor dat als de video's er zijn, dat er ook platforms zijn waar men die video's ook kan zien. Dus ik heb het over tv-stations, ik heb het over radiostations, dat we allemaal weer poesa worden. En dat
is die Srevidentie Denki en die Srevidentie Firi. Waar kunnen mensen die meer willen weten en het proces willen volgen dit allemaal doen? Nou, eigenlijk heel makkelijk. Hashtag Hoort to the Abra. Thank God voor hashtags. We zijn eigenlijk op alle social media's. Facebook kan je ons vinden, Instagram, TikTok. Dus ik zou zeggen, go search. Op Facebook zijn we op Platform Support Suriname. TikTok op Kokolampu 597. En daar krijg je beeld. Wat we daar doen is niet alleen praten over wat we doen, maar we hebben ook bijvoorbeeld een post Pisi Sabi. Dat is een samenwerking met Kinky.nl. En dan gaan we in die Sralang woordtoes, weet je, de afkomst ervan, wat het betekent. En ik merk dat loopt heel goed. Wat we ook doen is, we hebben steeds coverpages met deze woordkunstenaars om je een beetje in te lichten erover. Want wat ook belangrijk is je kan focussen op het werk, maar je moet ook focussen op de persoon die het heeft gemaakt. Ja, tuurlijk. Je Weet moet je? begrijpen wie de persoon is, zodat je kan begrijpen wat hij wilde uitdragen. Juist. Want een Dobro is heel anders dan een Marcel de Bruin met dagorde. Weet je? Dus dat is eigenlijk het empathisch vermogen dat je als schrijver ook moet hebben. Je moet je kunnen verdiepen in een ander. Dus dat zijn die posts. En dan zie je gewoon ook uitleg van bepaalde dingen. En je ziet ook wie de poets zijn. Dankbaar dat zij sowieso meedoen. En ik heb gekeken naar onervaren tot veteraan. Because iedereen moet ruimte krijgen in het verhaal. Dus Barbara Dundas, heel Lopman, dat ik ook heel tof vind. Want ik bedoel, ze is gevestigd en ze zei van yes, let's do this. We hebben Koloku, die je ook kent al van Kokolampu. Zo zie je dat iedereen uit die koker nog steeds daar is. We hebben Elina Marengo, waarmee ik de Umador heb gedaan. Dat is een gedicht voor de eerste vrouwelijke president. En dan heb je Noris Banafo. Hij is ook bekend voor zijn Samaka gedichten. En Jinty is part of it, you know. Ja, ik vind het gewoon fantastisch. Terwijl ik praat, krijg ik gewoon een grote glimlach in mijn hart. Dat is het project. En wat we daarnaast ook hebben, we hebben een creatief team. Want weet je wat het is? Je kan iets maken, maar dan laat ik het los. Dat heb ik geleerd bij scriptschrijven. En het creatief team is Rut Juruja en Yomara Roletti, die bekend is van Prentje Film Festival. En die zijn eigenlijk ook uit de koker van Kokolampu. En wat ik hiermee, wat ik fijn vind is, ik ben al sinds 2014 eigenlijk bezig. Die kennen me van Mijn Revolutie Is. En wat ik zie is, sinds Mijn Revolutie Is, al die mensen die hebben meegedaan, die doen nu wat in de maatschappij. En daarvoor doen we het. Dat is die woordtoe, die abra. Wana adu, echarawaka. Ik geloof in de realiteit. En de verschillen maken het ding harmonisch. Zonder verschil geen harmonie. Je moet het herkennen en erkennen. En dan kan je zaken leven geven. Dan kan je woorden leven geven. Dan kan je woorden de geest geven om verder te trekken. Onze woorden moeten benen krijgen. Het moet niet in een rolstoel zitten. Zolang het niet geduwd wordt, gaat het niet vooruit. Maar moest je praxeri futu. Moest je de woord to futu. Ja, so misi donti de na inimi oso so tiri leki memene. Mi na pikin boy fu es de. Mi de fromo fu you no weni ete. Bikadi anana meki mi anobeli bi pasi di basra praxeri. Mi no kong na grontapu fu singi den kron singi fu you. Marawinti. You de seki mi bon. You wani broko mi taki. Ma mi na da lutu. Mi kankampe mi de. Grantangi. Dat was Info 10 voor vanmiddag. Tot gauw. Info 10, een informatief programma over actuele onderwerpen en evenementen. Info 10.